Mainta de oración y meditación. Pone Dios na primer lugar. Junto com Chareska Vulling. De Bijbeltekst van vandaag kunnen we vinden in het boek Psalm hoofdstuk 62, vers 5. Ja, zij overleggen met elkaar hoe zij hem kunnen neervellen. Zij houden van leugen, met hun mond spreken zij vriendelijke taal, maar in hun binnenste vervloeken zij mij. Telkens als je teleurgesteld voelt, omdat je behoeftes niet worden voldaan, spreek tot jezelf en zeg: O mijn ziel, zoek uw rust alleen bij God. Van hem verwacht ik alles. Vertel God dan al je noden en alles wat in je hart is. Maak je geen zorgen, hij zal niet verrast of geschokt zijn. Hij weet het al, hij wacht alleen totdat hij het van je hoort. Laten we samen een kort gebed doen. Onze lieve Vader in de hemel, help ons wanneer wij ons teleurgesteld voelen. Alleen bij u kunnen we onze rust vinden. In Jezus' naam, amen.